Zeewijsterstraat. Dan zet hij dat vlaggetje willekeurig ergens neer in het midden, zeg maar. Oh, okay. Kan het bij wijze van spreken daar, zeg maar, hij staat op een Ja. hij staat er bij het straatje, dus dan moet ik aannemen dat zij het erin zet. Ja. Ja, op zich is dat ook wel snel. Ja, maakt ze dan. Mooi. Toch nog gladheid.
glad hier, zegt hij. Er ligt ook echt gewoon ijs hier op de weg, zie je dat? Ja. Dus kijk uit met uitstappen. Ja. Zullen we gelijk op de bank aan? Laat de motor wel even draaien.